Sinds afgelopen weekend is street artist Danny Rumble bezig met het aanbrengen van een mural aan de spoorbrugtrap. Het gaat om de trap langs het Zwarte Pad. De schildering is onderdeel van het project Natuurpark Deventer IJsseloevers. Het natuurgebied rond de IJssel. In het kunstwerk van Rumble wordt het verhaal van de Deventer IJsseloevers verteld. De schildering is nog niet helemaal af, maar wel zijn de eerste contouren aan de beide kanten van de IJssel te bewonderen. De verwachting is dat het kunstwerk eind deze maand helemaal af is.